We waren op vakantie. Go camping! Ik ben niet zo in de stemming. En ik heb niks gedaan. Ik had haar moeten beschermen. Ik had altijd het gevoel dat ik Lily moest beschermen. We zijn voor het eerst op vakantie zonder Emma. En het lijkt wel alsof ze met ons mee is gereisd. Wie is daar? Dat is van Emma. Hoe kom je hier aan? Zeg waar je dit vandaan hebt. Het zat in jouw tas. Lily! Ik weet niks. Waarom gebeurt dit allemaal? Lily! Jezus, God, jongens! Ik krijg het een beetje benauwd. Ik kan bijna niet ademhalen. Ik ben bang, we moeten naar de politie. En wat moeten we dan zeggen? Dat een vriendin van ons een half jaar geleden is verdwenen... en dat iemand in Frankrijk haar shirt in mijn tas heeft gestopt? Lily! En nu gaan we naar huis zonder Lily. Waarom zou iemand Lily willen vermoorden? We waren misschien niet de beste vriendinnen, Maar toch tot het zeer. Emma, ik mis je, ben boos en bang. Emma, Emma, waar je ook bent, we houden van je. Ik heb het koud. De makers van Boys 7 en Vals presenteren Shock, de thriller musical naar de bestseller van Mel Wallers de Vries. Nu in het theater.